Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben over Oekraïne, de oorlog daar. Er is in feite in grote lijnen geen verandering. Er wordt gevochten daar bij Koersk in Rusland. In het oosten van Oekraïne verliest Oekraïne grondgebied. En Oekraïne is in het achterland van Rusland keihard aan het toeslaan. Nou, dat is in grote lijnen het verhaal. Maar er zijn toch wat dingetjes die ik wil bespreken. Met name de omgeving van Koersk. Daar zien we dat die grenzen van waar heeft het Oekraïense leger de zaak bezet en waar zijn de Russen terug aan het komen, die zijn aan het vervagen. Die oorlog bij Koersk is een bewegingsoorlog. En dat is voor Oekraïne positief zolang ze daar het lokale luchtoverwicht hebben. En dat hebben ze dankzij de drones. Waarom is het dan positief voor Oekraïne? Nou, Oekraïne heeft beter opgeleide soldaten. En dat komt omdat de Russische soldaten gewoon verslagen zijn en vervangen zijn door mensen die opgeroepen zijn. Dus in een bewegingsoorlog waar soldaten snel moeten beslissen, snel moeten kijken van wat ga ik doen en wat mag ik en wat kan ik. Daar heeft Oekraïne het voordeel, want hun soldaten hebben meer zeggenschap over wat ze kunnen doen op het slagveld, hebben ook meer ervaring, zijn gewoon beter opgeleid. Dus die bewegingsoorlog is geen probleem. Het punt is altijd al geweest, Oekraïne gaat zich niet doodvechten in die omgeving van Koersk. Ze willen daar die beweging houden, want dat maakt dat ze relatief sterk toeslaan naar die Russen toe. En ze hoeven zich daar niet in te graven. Maar als ze maar kunnen blijven bewegen, is dat een goede zaak. Dat gebeurt er nu. Nou, dan zien we dan ook in Oost-Oekraïne dat de Russen nog steeds naar voren gaan. Het kost ze gigantisch veel aan materieel en aan soldaten. En je ziet aan het materieel wat de Russen inzetten, dat ze steeds minder hebben. En ze hebben die loaves, dat zijn die bestelbusjes, lijken een beetje op VW-bestelbusjes van 60 jaar geleden, maar dan heel veel slechter. Nou, die zijn nu bijna de infanterievoertuigen voor de Russen aan het worden. Ze zijn die aan het bepanseren met allerlei spulletjes eromheen. Die motoren van die busjes die zijn heel zwak, maar daar rijden ze nu vooral ook mee. Dus je ziet dat die Russen het steeds zwaarder krijgen. Er komt een moment dat dat gaat breken. En dat moment komt nader. Je ziet het gewoon aan hoeveel slechter het gaat met de spullen die de Russen hebben. Maar de Russen hebben ook nog steeds goede tanks. En ook nog steeds goede infanterie, gevechtsvoertuigen. Alleen de hoeveelheid daarvan wordt een stuk minder. En de hoeveelheid die verloren gaat is werkelijk enorm. Dan de aanvallen van Oekraïne in het achterland, met name op de Krim. Daar is van de week een olieopslagplaats in de fik geschoten. Nou, dat had niet mogen gebeuren, want daar stond luchtafweer naast. Een heel modern luchtweersysteem. Maar het is er toch gelukt. Dus uiteindelijk betekent dat die Russen zelfs met hun modernste luchtafweer niet in staat zijn om de Oekraïnse aanvallen tegen te houden. Hoe het is gelukt, dat weet ik niet. Of het is geweest met een overdaad aan drones, of dat ze gewoon erdoor kwamen. Geen idee, maar het is weer gelukt. Nou, zo zijn er in meerdere delen van Rusland aanvallen op doelen wat verder weg. En er is één ding, of het echt van belang is, ik weet het niet, maar van de week is er een enorme drone van de Russen neergestort net aan de Oekraïense kant van het front. Die drone die lijkt te zijn neergehaald door een Russisch vliegtuig. Blijkbaar was Rusland de controle over dat ding kwijtgeraakt en hadden zoiets, die moeten we nu neerhalen voordat hij aan de Oekraïense kant terechtkomt. Ze waren net te laat, hij is wel aan de Oekraïense kant terechtgekomen. Ja, dan wil Oekraïne daar wel weten wat zijn de technische onderdelen daarvan. Aan de andere kant kan je afvragen, als die Russen daar geen controle meer over hadden, dan moet je afvragen of wel zo'n goed ding is. Maar de Russen hebben er maar, naar het schijnt, een stuk of 10 van. Ja, en eentje is dus nu in stukjes en beetjes in Oekraïense handen gekomen. Ik weet echt niet of ze daar veel aan hebben, maar het is wel een
Opmerkelijk feit. Daar wil ik het voor nu bij houden. Als je nog geen abonnement op dit kanaal hebt, abonneer je dan. Vond je de video interessant? Geef een duim. En ben je geïnteresseerd in beleggen? Ga dan naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Of als je geïnteresseerd bent in een zeer lucratieve en stabiele vorm van beleggen. Ik heb zelf 13,85% rendement op dit moment. En dat is stabiel gebleken. Ga dan naar www.p2pfinance.nl. Dank voor het kijken. Houdoe.